Welkom allemaal bij de eerste sponsorloop ter nagedachtenis van Ingrid, die bij het hospice verbleven heeft in de laatste periode. Vrijdagavond startte Pieter Swinkels vanuit de kantine van SV Venray met zijn eerste sponsorloop. Deze actie voor Hospice Zenith is onderdeel van zijn eindexamen Sport en Bewegen niveau 4. De bedoeling is dat ik in die 4 weken tijd 10 deelnemers krijg. Met mijn project kom ik daar wel overheen. Maar het is de bedoeling dat de deelnemers een sponsorloop gaan lopen. Waarbij ze dus geld gaan doneren voor het Hospice Zenith in Venray, waar mijn tante dus haar laatste periode heeft verbleven. Ik denk dat ik namens mijn familie spreek dat mijn tante daar in haar laatste periode fantastisch is verzorgd. En daardoor leek het mij fantastisch om dit te combineren met mijn project voor school. De reacties vanuit Hospice Zenith op zijn initiatief zijn positief. Ik heb er heel veel leuke reacties over gehad. Dat geeft denk ik ook wel weer meer motivatie om aan je project te werken in je schooltijd. En ja, voor het algemeen gewoon het beste ervan maken, denk ik. Pieter heeft 4 lopen gepland. De eerste groep vrijdag bestond uit ruim 25 vrienden van zijn peettante Ingrid. De tweede loop is de familie. Dat is de familie van Ingrid en buitenstaanders daarvan. We kunnen zich daar ook wel wederom aanmelden. De derde loop is de wat oudere generatie binnen de familie die wat slechter te loop zijn of slechter in been. En de vierde loop, dat is de laatste loop die ik heb. Dat is dat Venray 1 meeloopt. Mijn eigen voetbalteam van junior onder 19-2 en waarschijnlijk, dat is nog niet zeker, het onder 17 team van Apen Stiphout doet ook mee. Een aantal doelstellingen heeft Pieter zich gesteld, maar hij hoopt ook om het project van vorig jaar te kunnen verbeteren. Persoonlijk, voor mijn school lijkt het me leuk dat ik mijn punt verbeter in vergeleken met het afgelopen jaar. Vorig jaar heb ik een evenement gegeven namens mijn stageteam met SV Venray. Daarbij mochten de jongens zich 1 dag profvoetballer voelen en zijn we naar Rotterdam geweest om een oefenwedstrijd te spelen tegen Feyenoord. Vervolgens zijn ze naar de Amsterdam Arena geweest en daar heb ik een 9,3 voor gekregen. En op dit moment ben ik ook lekker bezig met mijn project, ik doe mijn ding. Dus het zou mooi zijn als ik het punt weer kan verbeteren. En voor mijn gevoel is het project al geslaagd, want ik denk dat we als familie het rouwproces zo een beetje kunnen afsluiten. En ja, al met al ben ik dan al tevreden. Meedoen met de 5,8 kilometer lange sponsorloop kan nog op 10, 17 en 24 mei. De route kan gerend of gewandeld worden en de startsein wordt rond 7 uur gegeven bij de kantine van SV Venray.